se, der er bygninger der. Så det må være deroppe, det var jo... Nej, det er på den anden side. Okay, det der, det er noget. Det er... Eller deroppe, det er... Vesterligt. Ja, vesterligt, når det er klart. Ja. Det er det, den står ikke. Een klein schildpadje. Maar dit er jo synes jeg. Eller, nej, jeg tror det er okay. Altså, jeg tror ikke det er så slemt. Nej. Det tager alligevel en time og 10 at kunne hjem fra Stockholm. Det er næsten bare lige op og så noget igen. Zag je dat ze net ook in het water donderde? Die was ook met een kleintje. Ik probeerde zo'n kleintje ook in het water te zien. Oh. Ja, ik heb zo Wat ik mij nou afvraag, hè? Schildpad in de winter is het gewoon ijs. Hoe kan een schildpad dan overleven? Op de bodem. Kan dat? Ja. Daar is het altijd 4 graden. Maar kunnen ze eeuwig onder water blijven dan, de schildpad? In de winterslaap. Ja? Maar het is geen echte winterslaap, het is een soort ja, stilstaan van alles. Kunnen ze dat? Ja, ik denk dat zij dat doen, want dat doen kikkers ook, bijvoorbeeld. Ik heb nog nooit gehoord dat een schildpad is. Ik veronderstel het, want ik veronderstel dat ze anders niet